We zijn nog even aan een mooi moment toe. Dat is de Peter en de Neger. Die zijn er bij de volgende van jou. En zo roept ons op de dood voor de dood aan te bidden. Wij hebben stil te staan dat in de leven de leven moet staan. We bidden het gebed om zegen over het doodwater. Want vanaf dit moment gebruiken we niet meer om de handen te wassen. Of te drinken, tenzij iemand anders acuut van het wel natuurlijk. Volg onze Vader, uit deze dood komt laat een nieuwe levensstroom en maakt in ons mensen een verkeerd. God, wij loven u. Alle die in Christus worden gedood uit water en de Heilige Geest, verenigd tot één Heilige God. Goede God, wij loven u. Uw geest van liefde zorgt uit in ons hart en wij loven ons tot vrijheid. Goede God, wij loven u. Beloof je dit altijd het verzet tegen de Vader om de wet om in vrijheid te leven als kinderen van God. Lorna, Anka, die dood, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen.